rein innes táróper is dat beachken like in ule cruthachadh gan còmhla va is dat frekerig gain ule chin richele agus mar skippe iedere goper in a piece and cool vakin in reverse maar kan beeg ach dan als je nu de gele she joint effort to hand really. It's a kind of low hypnotic one without too much going on in that. The tune's purpose is just repetition, kind of. Nid a how Faic in Berge has shown the tune the hele. Yeah, I man. Well, Garage nid a how goper gema is galua. Yeah, it's a job was a hound. Jet. Distortion aan. Het bij zijn nou een uren en maas in je goper de track uur is a paarstak in je synth. Beetje een kloeike paars chin. Hadden ze een jiffer presets is maas je nog verder ha gemaaid de jaarlijkste ha alles cooler. Zo uren en tradition boei in de track. Fuse had track nog aan voor de horsig zie je kloeich mijn koers in a sense I guess zien nog een keer voor me ha is dat gar close glachtig is hang on haar in de show I guess on a shin is een tokel personele mijn koers I guess gewoon als je is dat de cruthachadh track die mijn koers in de piece uit had Karen Colloch die runrig de horseshin aan de dooi. She lineele vaun agus sorse kjol iterialetje heisen. Ach, maar mi kijken va kasachke aan de ta gaumpe kjol. Va a blast edition te ora aan de hen. Ach, ik nu naam se jillen skinach. Va mailu a chien ko goide. Agus Wij animal, a figurdoel, agus veshin as a Dylan Skinach, agus wij chimichal in Nepalig. Agus wij a natre gebug boeimoer ek a chiola shen et gindlach a vaun.